Voor een bol wol, een klos jeen, knopen of een beduurpakket kist in dokken met korte net met triochten bij hobbywinkel Niflier Matar. Eigenaresse Jeltje Leenburg houdt er mij op. Maar makkelijk vindt ze dat net. Ik heb het heel lang hier in dien en ik ben eigenlijk nog net zo wees als ik het al hier wel achterliet. Het is moeilijk om dit los te laten. Want ik had met alle liefde en plezier had ik het altijd dien. De klanten vinden er ook altijd betrouwbaar en aardig. Ik ga hier een hele mooie tijd. Ja. Ik heb een beduurpakket gekocht. Voor uzelf? Ja, voor jezelf. Voor de hobby. Voor de hobby. Nu is dit winkeltje er straks niet meer. Nee, dat weet ik. Jammer. Jammer, ja. Moet een ander in komen, hè? Waarom stopt u ermee? Omdat ik al op leeftijd ben en omdat ik klachten krijg. Met lichaam, het wil net zo goed met mij. Ik ben 74 en dan is het nou wel tijd om op te houden. Wat ik in de opvolging? Nou, dat rent nog. Dan mijn boekhouder, die is er maar waande. Die had ik al posters op ruiten plakt voor al de hele boel oornemen. Nou, dat rent nog net zo uit, want de meesten moeten eerst ook even hun kwartjes en dubbeltjes tellen. Het gaat samen net. Jazeker, vind ik heel jammer. Want er zijn best nog wel heel veel mensen die breien, haken. Dus er wordt best nog veel gebruik van genomen. Denkt u dat er nog behoefte aan een winkel zoals deze is in het huidige tijdsbeeld? Ja, dat denk ik wel. Want de vrouw, die man ben ik wel onthaken en het breien en alles. Maar het is een mooi tijdverdrijf. Skinwerk. Dan, hier is wel belangstelling voor. Gelijk ik maar net meer. Want ja, dan we het even zagen en dan even verknoekeren. En dan is het beroep. En dan mooi het wel. Mensen kunnen hun wol ook online kopen. Had u ook een webwinkel? Nee, helemaal niet. Het wordt via mij naar de klant. Zo. En dat is echt wel het mooiste. Het meest ben het verste klanten. En ik ga zelfs in Duitsland komen er mensen hier om spul te kopen. Het draait verder helemaal goed. Het is net zo dat ik uitverkeer heb gehad. Wat vond u nou het mooiste aan dit werk? Nou, de omgang met de mensen en hun verhalen. En nou ja, dat komt weer in mijn lijn met mijn boek schrijven. De mensen vertrouwen je zoveel bijzondere dingen. Die zet ik later weer in mijn boek. Dat is mijn passie. Ja. Daar hebt u dan straks genoeg tijd voor? Ja. En dan ging ik te fietsen. Want ik ben een fietser. En dan ging ik lekker de wereld in. En dan, je komt vast wel weer wat in. Daar heb ik wel vertrouwen in.